Hallo en welkom bij een nieuwe uitlegvideo van Jolly Dutch. Met vandaag Donkey Valley. Een spel waarbij je moet inschatten of de ezel de lading wel of niet kan dragen. In de Grand Canyon worden ezels al meer dan 100 jaar lang gebruikt om vracht en toeristen naar de andere kant te brengen. Een te zwaar beladen ezel komt de steile paden van de canyon niet op. En het is aan jou om dit juist in te schatten. Als de ezel niet te zwaar beladen is en je hebt vertrouwen getoond in de tocht, dan verdien je punten. Maar ook als je een lading terecht als te zwaar hebt ingeschat. De speler die na 8 rondes de meeste punten heeft, wint het spel. Donkey Valley is een spel voor 3 tot 7 spelers, duurt ongeveer 45 minuten en is geschikt voor spelers van 10 jaar en ouder. De voorbereiding is eenvoudig. Elke speler ontvangt 10 ladingskaarten en een contractkaart in een kleur naar keuze. Schud dan de 20 ezelkaarten en trek 8 kaarten om een trekstapel te vormen. De overige kaarten worden dit spel niet gebruikt. Bepaal nu de speler die de startspelerkaart krijgt en je bent klaar om te beginnen. Iedere ronde begint met het opendraaien van de bovenste kaart van de trekstapel. Aan de kaart kun je zien wat de maximale draagcapaciteit van een ezel is. Dat verschilt namelijk per ezel en er zijn 12 verschillende ezels. Standaard heeft een ezel een draagkracht van 5 maal het aantal spelers. In een 4-spelerspel heeft deze ezel dus 5 maal 4 is een draagcapaciteit van 20. Je hebt ook grote ezels die 6 keer het aantal spelers aan gewicht kunnen dragen en kleine ezels die maar 4 keer het aantal spelers aan gewicht kunnen dragen. Alle spelers leggen tegelijk een ladingskaart uit de hand gesloten voor zich neer. Dit is de lading die ze graag op de ezel willen laden. Daarna krijgt iedere speler de mogelijkheid om de gunsten van een medewerker te vragen, maar daarover later meer. Vervolgens geeft iedere speler, beginnend bij de startspeler, aan of ze denkt dat de draagcapaciteit van de ezel wordt overschreden. Denk je dat de ezel het wel aan kan, dan leg je de contractkaart met het groene vinkje naar boven neer. Denk je dat de totale lading te zwaar is voor de ezel, dan leg je de contractkaart met het rode kruis naar boven op tafel. Nu is het uur van de waarheid. Alle spelers draaien hun ladingskaart open. De totale waarde wordt vergeleken met de draagcapaciteit van de ezel. Is het maximum niet overschreden, dan ontvangen de spelers die een groen vinkje hadden neergelegd hun eigen kaart terug. Die wordt op je eigen scorestapel gelegd en de waarde als punten geteld aan het einde van het spel. De ladingskaarten van de spelers met het rode kruis worden afgelegd op een gezamenlijke aflegstapel. Maar is de ezel wel te zwaar beladen, dan worden alle ladingskaarten die ronde gespeeld zijn verzameld en geschud. Elke speler die een rood kruis had neergelegd krijgt een willekeurige kaart die ze gesloten op hun scorestapel leggen. Je mag hem eerst bekijken natuurlijk als je dat wil. De overige kaarten gaan gesloten naar de aflegstapel. De startkaart gaat naar de volgende speler en een nieuwe ronde gaat van start door een ezel open te draaien. Nog even over de ezels. Behalve grote en kleine ezels heb je nog een aantal speciale ezels. Ze staan allemaal beschreven in de spelregels, maar we laten er hier een aantal als voorbeeld zien. Dit is een ezel met gaten in zijn draagtassen. Iedere speler mag 1 kaart van een medespeler bekijken voordat ze hun contractkaart spelen. En dit is een precisie-ezel die geen maximale draagcapaciteit heeft, maar waarvan het verschil tussen de hoogste en de laagste ladingskaart niet meer dan 5 mag bedragen. Zo heb je nog een aantal speciale ezels die een andere uitdaging geven aan de spelers. Ten slotte hebben we nog de medewerkers. Nadat iedereen de ladingskaart heeft neergelegd, kun je een kaart uit je hand opofferen om de gunsten van een medewerker te vragen. Dit kun je maar 2 keer per spel doen. Op alle even kaarten staat een icoon. Om een medewerker in te schakelen leg je 1 van deze ladingskaarten met een icoon open op tafel. Als meerdere spelers in 1 ronde gunsten vragen, dan gebeurt dat in speelvolgorde. We geven 3 voorbeelden. Dit betekent dat je de beslissing over je contractkaart pas hoeft te nemen nadat alle andere spelers hun contractkaart gespeeld hebben. Dit icoon betekent dat je de helft van de gespeelde ladingskaarten mag bekijken, naar beneden afgerond, voor je de contractkaart speelt. En de kaart met dit icoon laat je jouw ladingskaart nog wisselen nadat alle spelers hun contractkaart hebben gespeeld. De kaart waarop de gespeelde medewerker staat gaat daarna uit het spel en kan dus niet meer als lading of medewerker gespeeld worden.
Met behulp van de medewerkers kan je wat extra informatie krijgen. Dat is geen overbodige luxe als je bijvoorbeeld startspeler bent en je inschatting met weinig informatie moet doen. Het is de spelers toegestaan om gedurende het hele spel te spreken over de kaarten die ze spelen. Of daarover te bluffen natuurlijk. Als 8 ezels volgeladen zijn, is het spel ten einde. De spelers tellen de punten van hun gescoorde kaarten op. De speler met de meeste punten wint het spel. Dat waren de regels voor Donkey Valley, het spel over zware lasten en dappere ezeltjes. Wij wensen je veel plezier met spelen. Tot de volgende video!